de mensen dat weer niet, zeker als ik dat zeg, dat toevallig net degene toeskump waar we nog op zoek waren. Goedemiddag. Hey, Bas. Zeg even tegen de mensen toe dat dit toeval is. Dat we niks met elkaar afgesproken hebben. Nee, ja, dat hebben we niet. Ik kom net terug aan mijn werk. Kijk, want we zien heel lang geleden al een keer hier in de deur geweest, aangebeld, die nemen ze op. Hè. En ik dacht in eerste instantie helemaal geen Reinders wonen. Geen Reinders? Ja, bloosmuziek. Ja, dat klopt, maar dat is niet tijdens de muziek, dat is niet tijdens de muziek maak. Nee, vertel, bloosmuziek. Waarom zo prominent bij dich op de gevel? Ja, dat is eigenlijk wel een apart verhaal. De schoonvader, Zeliger, dat is dood, hè. Dat zat in de harmonie van Berg en de Maas, Sint-Jozef. Oké. En ja, daar komt ze een beetje in het vrije. Nou, dan leert ze dat ruiken kennen. En ik hou niks met muziek, ik kom van de boerderij af, zoals in de graad hij, van familie Mertens. En ja, daar komt ze op een gegeven moment met de blaasmuziek. Maar ik wou op dat meisje, daar word ik gek op. Dat is niet, ik heb dat meisje gezien, de bins gaat te veulen, de bins gaat te... En dan kom ik met de schoonvader in contact. En dat is wat, de blaasmuziek, dat is wat bij Willy Wemmekersband. Dat was echt super, maar ik hou niks met de muziek, ik hou er niks met. Maar goed, ik hou wel met dat meisje, hè. Dat triggerde me, hè. Zo van... Ja, goed. En vooral voor kort te maken. Wie de eerste aardbeving is geweest hier in Herkenbosch, misschien weet ze dat nog. Toen Ja. er was die aardbeving. Ja. Daar leefde de schoonmaarden met de schoonmoorden bij mij in huis. En daar stond dat tuba, daar stond in de gang, als ze in de binnenloop stond hij in de gang gezet. Daar moest hij niet langs doorlopen. Daar moest hij op blazen. Ja, ik zeg, pap, daar heb ik geen zoekie van gegeten. Ik zeg, dat heb ik niet. En uiteindelijk zei de ex van mij zei toen, doe me één plezier. Blaas op dat tuba, want ik ben het meug. Ik ben het helemaal meug, want dat maakt me knatschgek, de pap van mij. Oké. Ik heb dat tuba gepakt. Ik ben er gaan zitten op een maandag naar mijn werk. En ja, ik kreeg toch niks uit. Hè. Maar uiteindelijk bleef aanhouden. We kwamen met een andere leermeester, een goede vriend, Hein Webers, uit Urmend. God geef hem de nebel. Hij zei, wel, kom eens. Maar ik koos Hein, die gaf autorijles. De theorie van vrachtauto, ik ben een vrachtwagenchauffeur. En nou, ben ik bij Hein ben ik in de les gegaan. Ja, kom verstaan wat tegen. En de blaasmuziek, dat is het schoonste wat mijn schoonvader me heeft nagelaten. Ik heb zelf 2 broers en een zuster. Die zitten allemaal niet in de muziek. Dus het schoonste is, het is een wereldtaal. Muziek is een wereldtaal. De hoos, geen woorden hebben te verstaan. Maar het gevoel zet ik wat in de handjes. En dan heb ze blaasmuziek. En dat spreekt gewoon. En ik heb zelf een tube gekocht. Dat tube wat daar hing, dat is die van de schoonvader, daar ben ik op geweest met blazen. Nee, dat is dit er in de gang stond? Dat heb ik overgekocht van mijn schoonvader, toen in dat tijd. En ja, het is gewoon super. En gaandeweg ben ik erin gegroeid. En nu ben ik zelf dan voorzitter van Muziekkapel Eigenwies. Rudy, kijk. Kijk. Dat is echt, hè? Dat is kiepenvel, jong. Ja, het is hartstikke Bas. Ik vind dat zo mooi Bas, verhaal. ja, dat is echt fantastisch. En ik had dat nooit als boerenjong nooit kunnen dromen dat ik in de muziek terecht kom. Ah, dat is zo super. Willem Wijnmekersband, daar ben ik metgegaan. Dat koos je via mijn schoonvader. En, Ja, daar is het net over de band, hè? Ja, ja, dat is Muziekkapel Eigenwies. En nou, Marieke kent ze misschien ook, weet ik niet. Hier. Marieke Russel. Ja, Ja. dat is onze speciale vrouwen. Okay. Ja, de wereld is klein. Maar de muziek, de pak en de bunt. Houdt dat vast. En dat is hartstikke super. Dus wat dat betreft... En ik ben geen supermuzikant, helemaal niet. En Geer Reinders zal ook wel een neutje missen. We worden gewoon heel eerlijk zijn. Maar we doen het samen. En samen maken we weer de muziek. God, man. Prachtig. Die is een ambassadeur Nou, voor de bloosmuziek. Nou, wie steekt het voor woors? Dat vind ik echt schitterend. Bas, ik ben gewoon een mens, zusjes tegen ik en iedereen hetzelfde. Ze zijn allemaal gelijk. Oh, als de koning of de koningin hier neer steekt, we zijn allemaal hetzelfde. Maar we moeten het wel samen doen. En we maken muziek. We hebben recent weer onze dirigent af moeten geven. Hè. Die is helaas gestorven, dat zal nu een week of 9 geleden zijn. En we hebben heel erg weer in de kerk gespeeld met ons kapeltje. Muziekkapel Eigenwies, hij was de dirigent van. Dat soort in hem zijn hart, in zijn bloed. Dat was zelf muzikant bij Cecilia hier in Beeg.
Geef een beeg zeggen ze eigenlijk, hè, maar we zeggen dat beeg tegen. En die man houdt zoveel passie. Hè. We zitten met een dikke 20 muzikanten en iedereen is verschillend. Geen ene is hetzelfde. Geen ene. En toch maakte hij er één van in de muziek, in de blaasmuziek. Ja, dat is toch gewoon super. Het is niet alleen een universele taal, muziek, zoals Dicht dat net heel mooi heeft gezegd, maar het verbindt ook luim met elkaar. Ja, zeker, zeker. En dat is het schone wat er is. Geeft hij een lach? Ja, dat is zo. Du kent het heel goed, die kennen het ook goed, daar gaat het niet om. Die is best wel een vrolijke Frans, hè? Nee, ik ben nog altijd wel. Ik ben niet Frans. Nee, maar ik wil even zeggen, Bas, het is... we hebben allemaal tegenslag in ons leven. De pijtje waar we weinig liggen, daar komen tegenslag op. En behoorlijke hoor. Dat moet ook verwerkt worden. En toch, die lach hoort eigenlijk bij het leven. Als je een dikke portemonnee hebt, of een klein portemonnee hebt. Als het een lach weg is, wordt het leven heel erg zwaar. En dan maakt het niet uit als je ambtenaar bent, of de best chauffeur weer, of de best hier, dan moet je graszodes bijhouden, pak maar even gaat. Alles moet gedaan worden. Vanmorgen vroeg kom ik op het werk en dan mocht ze rustig kijken in mijn app. Dus Leni is onze sportsvrouw. Hè. Ik werk hier, ik mag geen reclame maken, ik werk hier bij een transportbedrijf, we zitten hier achter. En dan kom ik en er stond die 2 keurkastjes, die zijn weggetrokken. En is mij die potsvrouw, Leni moet ik zeggen eigenlijk, is achter die keurkastjes aan het poetsen. Daar heb ik een foto van gemaakt, dat heb ik in onze app gezet van het werk. En kijk, dat vind ik nou zo super. En die wil zo graag hun best doen. Hè. Die kijken dan ook wat verder als de neus lang is. Bij Niet wijze. om de koelkast heen poetsen, Ja. maar ook eens een keer erachter Ja, kijken. en dan heb ik zo ook toevallig komen ze aan de band. Ik zeg, kijk, ik heb een foto gemaakt van. Ik zeg, wat was tegen door best. Ja, en dan kreeg ze een lach en een smile op het gezicht. Kijk. Ik zeg, en dat is het. Zeg, dat is hoe het omgaat. Leni, namens Wil, goed bezig met je. Ja, Ja, zeker. mag rustig gezag weer. Ja, is ook zo. Kijk, en alles moet gedaan, maar alles. Kijk, en er zijn heel veel die hebben ook, je moet plannen. Je hebt ook een planning. Je moet ook wat van maken. Maar als je dat met een lach kunt doen, hè. Want je zit een heel goed team, u drie. Ik volg u heel dik, ik ken niet alles zijn. Maar ik vind dat zo geweldig. Je komt op overal plaatsen. En het Johnny van Lucht-programma is eigenlijk het leven. Ja, Puur het leven. en dat willen we hier laten zien. Het Ja, leven dat laat je zoals ook het zien. is. Dat laat je ook zien. Ja. Ja. En ik geef de helemaal gelijk als tegen het over de lach is. Dat we lachen heel wat af in ons kantoor, want dat is de wagen eigenlijk. Hè. Ach, je hebt niet We hebben geen kantoor, Oké. maar de wagen dat is ja, de plek waar we dan eigenlijk een ganse dag samen moeten doorbrengen. Er wordt heel wat afgelachen, dat kan ik tegen mij geven. Maar die sfeer uit een auto neemt ze dan ook wel mee naar de lu. En was ze uitstraals, denk ik, kreeg ze dan ook weer terug. Terug. Maar in ieder geval hoeven er heel weinig meter te doen. Want ik ben zelf een heel toch wel positief ingesteld mens. Want ze is tegen zichzelf, ze is net tegen mij van het leven heeft tegenslagen en ook behoorlijk zware tegenslagen. Want als ik het goed begrepen heb, is ze niet meer samen met het meisje van de tuba. Nee, ik heb nu over den. Mia Dries, mocht ze rustig weten. Mia woont in Torn, het witte stadje. Toer. Een tour, zeg ik voor. En ik heb Mia hier in de kerk leren kennen. Dat is heel bijzonder van Marieke. Dat moet ik, ik wil geen reclame maken. Maar Marieke, die deed dat meer dan 25 jaar. Op tweede kerstdag Ja. geeft hij een diner voor alleenstaande. Ja, Nou, en zijn we een keer geweest, ja. ja, en ik heb Mia daar leren kennen. Dat is zo dik 2 jaar. Met kerstmis wordt dat nu 3 jaar. Heb ik Mia hier leren kennen. Die kwam op dat kerstdiner. Die komt ganz toevallig met een vriendin, kwam die hier naar binnen. Omdat ik ook alleen was, ben ik zeggen. En kom ik, ja, Marieke is een heel goede kennis van mij. Marieke had een heel groot hart, hè? Ja, voor mensen. Ja, dat Ja. is nog groter als dat voor mij. Ja. Of ja, misschien. Nee, maar goed. Marieke heeft ook paalwagens ontworpen in Bergen en Maas. Oostdankfeesten heeft hij dat gemaakt. De hele tijd terug. En we zouden hier, omdat ik hier voorzitter van de kapel ben. Ja, kijk, de contacten, dat blijft allemaal kort. Dat is leven. Dat is een ingeboenje. Nou, kom ik hier, zet ze wel. Nu komt die ook naar de nee voor alleen staan. Oh, ben ik dat 2 jaar geweest, 3e jaar. Volgens me geweest, zeg ik, ja, ik weet niet. Ik zeg, ik moet kijken. Zeg, ja, je komt, zegt ze, je komt. Dus ik ben daar gegaan. Ja, en toen zat ik mee met die vriendin. We waren samengekomen. Ja, ik ben door neer gaan zitten. Door een andere mannen, daar gaat het niet om. Hè. Ja, dan ben ik op zijn gesprek. Ik koos ze nu niet en ze koos mij niet. En ja, dat was toch wel heel bijzonder. Maar dat waren het wel leuke vrouwen, moet ik zeggen. En wie ze weggingen, gingen veel mee weg. Heb ik ze nog eens even nagekeken en ja, weet je wat. Het gevoel zag op een gegeven moment gaat, tot triggerde gaat. Ging dat toen al richting Mia, het gevoel? Ja, toch wel meer als naar Tineke, dat moet ik wel zeggen.
En daar zouden een man hebben. Daar zit een geleden ook in het verenigingsleven. En daar had ik een visitekaartje gehad van Oostkapel. Kapel geweest. Ja, ik zeg, dat pak ik te geven. Ja, goed, ik ben niet 2 keer. Ik pak er 2. En dan heb ik de neer gegeven. Maar Mia geloof ik ook in. Slim. En dat zei Tineke ook al. Dat zei Tineke ook al, die voor den ook al. Die zei het zo van, ja, jouw hiet parkeerd, schijnbaar hiet, dan wordt er geparkeerd. Ik keek ook nog naar Tuba. Kijk hier, wat bijzonder. Maar kijk, niet wetende dat hij een half jaar later hier met de Tuba naar binnen liep. Hè. Dat had ze niet in de gaten gehad. En zo is het eigenlijk via dat visitekaartje van Muziekkapel Eigenwijs. Het ze contact gezocht. Het ze gekeken op de site. Ze zei, oh, leuke site, dit en dat en dat. Zo, ik zeg, ging het een beetje? Ja, ik zeg, ik heb zo'n telefoonnummer, ik kan vanzelf babbelen. Ja, zodoende is dat gegroeid was. En hoe lang zit je nu samen? Dat wordt nu 3 jaar in de tweede kerstdag. En is nog dikke mik? Jazeker, Ja? ze is gisteren nog hier geweest en ik ga naartoe. Dus we wonen niet samen, maar het voelt heel fijn, het voelt heel goed. Ja. Chic man. Jazeker, dat had ik niet verwacht, dat gaat het niet doen. Rudy begon net te lachen toen het verhaal richting Marieke ging. Hè? Want ja, we zien we je ook een keer geweest om te filmen. Toen met zo'n kerstdiner. We geloven al lang niet meer een toeval. Hè? Nee, heel veel dingen hebben druk met elkaar te maken. En dat valt nou ook weer in elkaar. En Ja, die Tineke, die vriendin van Mia, die wat Mia metgebracht heeft en die nog daarneer voor alleen staat, die zet dat ook. toeval Die bestaat wil niet. zetten, dat betekent dat in die leven. Tegen Mia dan, hè. Die hebben me dat terug verteld.